Het grootste Zeeuwse zonnepark moet vooral de industrie helpen vergroenen, maar neemt wel veel ruimte in beslag. Het is wel precies wat we willen, namelijk die plekken die niet benut worden, die vrij liggen, wat geen landbouwgrond is, die willen we vol met zonnepanelen. En verder in deze uitzending. Rillandse boer vreest nieuwe buren. En Douw wil voorbeeld zijn door statement. Goedenavond. Met 32 hectare en 60 megawatt aan opgewekte stroom is bij Terneuzen het grootste zonnepark van Zeeland tot nu toe geopend. De opgewekte stroom staat gelijk aan het verbruik van 15.000 huishoudens. Maar het is vooral bedoeld voor bedrijven in de omgeving. En het park ligt op de Mosselbanken, een gebied ten westen van Douw, en werd vanmorgen geopend. Onlangs werden er ook grote zonneparken geopend in Vlissingen-Oost en in Sas van Gent. Maar dit park gaat een stapje verder. En bij het zonnepark de Mosselbanken staat ook Ariane Laforte. Ja, Ariane, hoe belangrijk is dit grootste park nou eigenlijk? Nou ja, als je bedenkt dat voor de vergroening van alle haven- en industriegebieden in Zeeland dat daar 3 tot 4 gigawatt nodig is. Als je dat omrekent, betekent dat 3000 tot 4000 megawatt. Ja, dan is zo'n zonnepark hier achter mij van 60 megawatt is natuurlijk maar een druppel op een gloeiende plaat. Net als die andere zonneparken. Maar, zei ze hier, het is een klein onderdeel van een groter geheel. Voor ons is het belangrijk niet alleen omwille van de capaciteit. Hè. Dit is een mooi en groot zonnepark, een van de grootste. Dus dat is goed ook op vlak van capaciteit, 15.000 gezinnen ongeveer. Maar ook op vlak van en het imago en het vergroenen. Ik denk dat dat ook aspecten zijn. Een haven moet vergroenen. Ik denk dat dat een uitdaging is voor alle havens. En elk project in die zin helpt. En dan ook natuurlijk zien wij dat het ook ons ecosysteem een beetje robuuster maakt. De zelfvoorziening in elektriciteit wordt ook een issue in de toekomst. En ook daar helpt het zeker bij om dit zonnepark te hebben. Hoe bijzonder is zo'n park van 60 megawatt? Want het is het grootste in ieder geval in Zeeland. Het is in Zeeland het grootste. In Nederland zijn er grotere, maar die liggen vooral in Noord-Nederland. Daar heb je heel veel grond, heel veel leegstaande lege grond. En daar kun je vrij makkelijk een groot park bouwen. En dan heb je het over parken van ongeveer 100 megawatt. Deze is 60 megawatt, dus ook aanzienlijk. Maar goed, voor u nog relatief een kleintje dan, of niet? Wij hebben in het buitenland grotere parken gebouwd. In Kazachstan de grootste, 100 megawatt. Maar daar is heel veel ruimte. Dus in Nederland is dit een ongelooflijk groot park. Ja, Ariane, gaan we nou snel meer van dit soort parken in Zeeland zien? Nou, de provincie vertelde vandaag hier dat ze benaderd worden door veel bedrijven die grote zonneparken in Zeeland willen gaan aanleggen tot wel 200 hectare. Maar ja, het probleem is dat de aanleg van dit soort parken vaak op weerstand stuit van boeren, maar ook van omwonenden. En daarom zijn alle betrokken partijen hier zo blij met deze locatie bij de Mosselbanken. Het past natuurlijk in de industriezone, in de kanaalzone. Dat zijn eigenlijk de eerst aangewezen plekken. Dus niet de landbouwgronden waar onze voedselzekerheid wordt gerealiseerd. Dicht bij de industrie. Dat is efficiënt, dat heeft ook draagvlak. Dat heeft wel draagvlak. Ja, nou dat heeft draagvlak omdat het op die plek ook echt te relateren is aan het gebruik van energie. Er zijn hier een aantal grootverbruikers voor wie dit een stapje is op weg naar de echte transitie. Het is groot, hè? Dus je ziet een enorm veld aan zonnepanelen liggen. Maar het is wel precies wat we willen. Namelijk die plekken die niet benut worden, die vrij liggen, wat geen landbouwgrond is, die willen we vol met zonnepanelen. We hebben een hele grote park op daken ondertussen. We hebben nu dit soort plekken waar grond vrij ligt die je kunt benutten. Zo hebben we nog wel meer mogelijkheden in Zeeland. Daar zoeken we naar om uiteindelijk te voorkomen dat ze op goede landbouwgrond komen. Maar wij uiteindelijk wel die benodigde elektriciteit leveren die ook echt noodzakelijk is. Ariane, nu was het vandaag een stralende dag. Ik kan me zo voorstellen dat is een gouden start geweest. Ja, inderdaad, de zonnepanelen konden gelijk aan de slag. Al hoopten ze hier juist eigenlijk op regen. Want de zonnepanelen liggen hier nog altijd onder een laagje Sahara-zand. Wat het rendement niet ten goede komt. En als je dan bedenkt dat het meer dan 110.000 zonnepanelen zijn. Ja, met handschoonmaken gaat dan niet. Trouwens nog iets anders, iets leuks. De aanlegger van het zonnepark heeft in het kader van de duurzaamheid honderden in de wanden rond het park honderden uitholletjes gemaakt waar zwaluwen nestjes kunnen gaan bouwen. En al die holletjes die kunnen als het goed is tot wel 2000 zwaluwjongeren
per jaar gaan voortbrengen. Nou, we bedachten ons later, het is dan wel misschien toch helemaal niet de bedoeling dat die zwaluw hier op al die zonnepanelen gaan poepen. Wat ook dan de rendement niet bepaald ten goede zal komen. Kijk aan. Ariane, dankjewel. Chemiebedrijf 3M in Antwerpen moet alle kosten betalen die zijn en worden gemaakt door PFAS-schade. Dat vindt de onderzoekscommissie van het Vlaams parlement. De commissie neemt de 3M vooral kwalijk dat ze lange tijd hebben gezwegen over de uitstoot en de lozing van de giftige stof in de Schelde zonder vergunning. Daarnaast vindt de commissie dat de Vlaamse overheid tekort is geschoten bij het garanderen van de veiligheid van omwonenden. Daarom zouden de toezichthoudende instanties moeten worden versterkt om herhaling te voorkomen. Een meerderheid van de Tweede Kamer vindt dat minister Jette van Klimaat haast moet maken met een besluit over de bouw van nieuwe kerncentrales. Omdat de energietransitie nu wordt versneld om de afhankelijkheid van Rusland te verminderen, willen onder meer VVD, CDA en ChristenUnie dat de minister vaart maakt. Kernenergie kan in die versnelling een belangrijke rol spelen volgens de partijen. En omdat de bouw van nieuwe centrales veel tijd kost, moeten er snel knopen worden doorgehakt, vinden ze. Vorig jaar zijn in Zeeuws-Vlaanderen meer woningen verdwenen dan dat er zijn bijgekomen. In totaal zijn er in de regio 190 woningen minder. Dat blijkt uit berekeningen van het CBS. In andere Zeeuwse regio's nam het aantal woningen wel toe. Zo zijn er in Noord- en Midden-Zeeland ruim 1000 woningen bijgekomen. Vooral veroorzaakt door veel nieuwbouw in Goes en Vlissingen. En in Zeeuws-Vlaanderen strijden 9 scholen mee in de textielrace. In deze wedstrijd moeten leerlingen zoveel mogelijk kleding ophalen bij mensen thuis. En een van de scholen die de herbruikbare kleding inzamelt is de Torenberg in Zaamslag. Broeken, shirts, truien, soms wel knuffels of petten. Ik ben 1 keer knuffel tegengekomen. En nu zit er geen meer in, maar ik heb nog een zak te gaan. Alle kleding wordt nagekeken, want vieze dingen gaan regelrecht de prullenbak in. Wat zijn jullie nou aan het doen? We zijn aan het wegen hoeveel kilo aan textiel we hebben. En jullie houden het hartstikke goed bij. Ja, we tellen het uiteindelijk allemaal weer op. En inmiddels heeft de Torenberg al ruim 80 kilo binnengehaald. Half april wordt duidelijk welke klas de winnaar is. Boer Jos van Dammedam uit Rilland. Hij vreest voor de toekomst van zijn monumentale boerderij midden in het dorp. Tegenover het bedrijf zijn plannen om appartementen te bouwen. Maar volgens Van Damme is dat veel te dichtbij. En hij hoopt nu dat de Raad van State er ook zo over denkt. Ik ben er trots op en vereerd op dat ik het levenswerk van mijn voorvaderen mag doorzetten. En op die manier ook te kunnen blijven leven. Jos van Dam heeft een gemengd boerenbedrijf. Deze vleesdieren zijn daar onderdeel van. Maar voor een groot deel komen de inkomsten uit de akkerbouw. Jos is de 4e generatie die woont en werkt in deze monumentale boerderij. Zijn overgrootvader Jan van Dam begon hier in 1933. Maar de boerderij, die midden in het dorp staat, is nog veel ouder. In 1780 stond deze schuur er al. En toen is er eerst, hierachter is de hoofdweg gekomen, daar zijn woningen bijgebouwd. En zo lieverlee zijn we grotendeels ingebouwd, ja. En dat is altijd goed gegaan, we hebben nooit klachten gehad met de buren gelukkig. Maar hij is bang dat dat gaat veranderen. Tegenover de boerderij wordt een vervallen kerk voor een groot deel gesloopt. Een aannemer wil hier 9 appartementen bouwen en heeft van de gemeente subsidie gekregen om de kerktoren te behouden. Jos vreest alleen dat de nieuwe bewoners straks gaan klagen vanwege overlast. Deels omdat ik hier een gedeelte van mijn stallen heb, vanwege de geur dan. Maar wat het grote probleem is de geluidsoverlast. Ik doe hier mijn aardappels in drogen. En die ventilaties die draaien de hele dag. En dat is maar een periode van 3-4 weken op een jaar. Maar mijn buren, of mijn toekomstige, misschien mogelijk toekomstige buren, die komen daar te zitten. Ik heb twijfels erover of er geen klachten gaan komen van mensen die daar gaan wonen. Ja, maar achter jou zijn op het moment ook hartstikke veel huizen. Dat is toch ook heel dichtbij? Klopt, maar niet zo kort bij als 30 meter van de erfscheiding hier. De gemeente geeft aan dat de wet niet overtreden wordt met de bouw van de woningen. De afstand moet minimaal 30 meter zijn en die is 33. De Raad van State buigt zich erover en komt waarschijnlijk deze week met een uitspraak. Het gaat gewoon erover of er een goed woon- en leefklimaat is voor die mensen, maar ook of ik, mijn familie, hun bedrijfsactiviteit kan blijven doen. Ik ben gegrond hier zo, ja. En nogmaals, ik ben heel trots dat ik het levenswerk van mijn voorvaderen zo door kan zetten. En ik hoop dat ik dat kan blijven doen op dezelfde manier zoals hun de boterham hebben kunnen verdienen, ja.
Douw Benelux is hoofdsponsor van de landelijke Roze Zaterdag in Goes volgend jaar. Hiermee willen bedrijven aan andere grote bedrijven laten zien dat zij het belangrijk vinden dat iedereen wordt geaccepteerd, ongeacht religie, geaardheid of uiterlijk. En dat is een pittige klus, want Douw is ook actief in landen waar de doodstraf staat op homoseksualiteit. Wij zijn een bedrijf wat staat voor inclusiviteit. Daar zijn we al heel lang mee bezig. En het feit dat we in Zeeland zo'n event mogelijk kunnen maken voor onze medewerkers, voor de omgeving, is geweldig. Een statement om te laten zien dat we met z'n allen er nog niet zijn. Inclusiviteit houdt nooit op. Dus geweldig dat we in Zeeland zoiets kunnen doen, waardoor we regionaal, nationaal kunnen laten zien dat Zeeland meer is dan alleen maar toerisme. De bedoeling is eigenlijk dat het onderscheid tussen mensen niet van tel is, niet van belang is en er niet toe doet bij Douw. En dat we eigenlijk ervoor zorgen dat iedereen zijn beste zelf kan zijn, zijn eigen zelf kan zijn en op die manier zijn hoogste productiviteit kan leveren. Studies wijzen dat ook uit. Een bedrijf dat goed is in inclusiviteit en diversiteit gaat gewoon ook betere resultaten leveren. En Douw bewijst dat gewoon elke dag. En in de studio Anke Tanihatu. Ja, Anke, ik zei het net al, Dow Chemical is actief wereldwijd, ook in landen waar homoseksualiteit niet eens mag bestaan. Nee, zoals Saoedi-Arabië of Afghanistan. Daar staat dus inderdaad de doodstraf op homoseksualiteit. Nou is het zo dat Douw, de hoogste baas van Douw, de CEO, die is sinds een aantal jaren daar de hoogste baas en die is dus gay. En nou, die heeft het heel hoog op het prioriteitenlijstje gezet. En als die nou af en toe in dat soort landen vooral zijn gezicht laat zien, dus echt fysiek aanwezig is, dan hopen ze dus dat het in ieder geval bespreekbaar wordt. Het is natuurlijk een begin. En Douw zelf heeft ook mensen in dienst die zich echt inzetten voor die vorm van diversiteit op de werkvloer. Ja. Terug naar Roze Zaterdag. Douw draagt €50.000 bij voor dit landelijke evenement. Maar is dat ook genoeg? Nee, want ze zijn begroot op €250.000. Dat is een hele hoop geld. Dit jaar heeft Rotterdam de eer om de Roze Zaterdag te organiseren. Maar Goes wil het volgend jaar nog groter en beter en mooier. Ja, dat kost nou eenmaal geld. Nou ja, we zitten nu op ruim een ton. We hebben natuurlijk van Stichting Goes Marketing 50.000, van Douw nog wat kleinere sponsoren. Dus we hebben nog een lange weg te gaan om het rond te krijgen, maar daar hebben we alle vertrouwen in. Behalve sponsoren worden er ook ambassadeurs gezocht. En er komt een Zeeuwse boot tijdens de Kanaalparade in Amsterdam en Utrecht. Want het moet een spectaculaire Roze Zaterdag in Goes worden volgend jaar. Met een duidelijke boodschap. Stel je voor, je bent een jaar of 15 en je wil uit de kast komen. Maar ja, je hebt voetbalvrienden die alleen maar zeggen homo dit, homo dat, vieze flikker, et cetera. Ja, dan ga je echt niet durven om uit de kast te komen. Als dit evenement hier is, dan kan iedereen laten zien van we komen er naartoe. Want het is voor iedereen bedoeld. En als je dan kan zien dat andere mensen gewoon er normaal mee omgaan, dan krijg je ook meer de neiging om uit de kast te kunnen komen. Ongeacht religie, leeftijd, kleur of geaardheid moet het een feest worden voor iedereen, door de hele stad. Nou, hierachter komt bijvoorbeeld het foodcourt met foodtrucks, een kidsplein. Maar we hebben ook een informatiemarkt op het Bleekveld. In het museum is een expositie te zien. En op de Grote Markt komt echt een ontzettend groot podium met artiesten die iedereen zal aanspreken. Want het is geen homofeestje, wat mensen wel eens denken. Het is een evenement voor iedereen, voor gezinnen, voor jongeren, voor ouderen. Roze Zaterdag is er voor iedereen. Ja, Anke, nog niet al het geld is binnen. Is dat nog een eventueel gevaar? Nee, het gaat echt wel lukken om het bij elkaar te krijgen. Dus zet het alvast maar in je agenda. 17 juni 2023. Dat is nog een tijdje, maar ik zal het erin zetten. Dankjewel. Het was een rustige dag die met een paar mistbanken startte. Verder was het hoofdzakelijk zonnig, hoewel het aan zee nog wel wat mist en nevel voorkwam. Morgen is er vooral in Zeeuws-Vlaanderen kans op regen bij maximaal 13 graden. En de dagen erna wordt het kouder en op donderdag ook weer wat meer kans op regen. En tot zover Zeeland nu voor vandaag. Nog een mooie avond.